Neck heeft de co-positie in de Jupiler League vrijdagavond voorlopig verstevigd dankzij een 1 3 uitzeggen in de Gelderse derby tegen de Graafschap. Nummer 3 Fortuna Sittard ging meteen 0 onderuit bij SC Cambuur. Arnoud Groeneveld opende in de tiende minuut te scoren voor Neck. Acht minuten na rust zorgde Dario van Mieren voor de gelijkmaker van de Graafschap. Maar nog geen kwartier later bracht Sven Braken de bezoekers weer op voorsprong. Voici voor Scholla besliste 7 minuten voor tijd de wedstrijd. Door de overwinning staat Nek na 13 wedstrijden op 30 punten. De voorsprong op nummer 2 jong Ajax. Dat maandag nog op bezoek gaat bij Jonga's. Bedraagt 4 punten. De Graafschap is met 21 punten zesde. Fortuna Sittard incasseerde het enige doelpunt in het uitduel met Cambuur al in de tweede minuut. Marvin Peersman kroonde zich tot maatgewinner. De Friesen speelden vanaf de 32e minuut met 10 man door een rode kaart voor Brian Smeets na een kopstoot. Ondanks de nederlaag blijft Fortuna met 23 punten derde. Camber, dat zijn eerste thuiszegen van het seizoen boekte, staat slechts 16e. Telstar heeft evenveel punten als Fortuna. Maar bezet vanwege een minder doels al door de vierde plek. rodrecht Uys de ploeg uit Velsen verloor ondanks een prachtige treffer van Gerson rodrecht Uys met 4-1 Berka C. Waalwijk, Said Bakari, Hans Mulder, Rodi de Boer, eigen doelpunt. En Serge No Green scoorden namens de Brabanders. FC Den Bosch klimt door een 3-1-tuitseger op hekken sluit de FC Volendam naar de vijfde plaats. Maar Lieder bezorgt FC Eindhoven met een loepzuivere hattrick de winst op eigen veld tegen MVV Maastricht. 3-2. In Deventer leed Goa het de een pijnlijke nederlaag tegen FC Dordrecht. De Brabantse derby tussen FC Oos en Helmond Sport leverde ondanks een rode kaart voor Helmond aanvaller Maikie daar geen winnaar op. 0-0. En FC Emmen speelde thuis met 2-2 gelijk tegen Amber City FC. Behalve Jong Ajax en Jong Aas kwamen ook de andere twee belofte ploegen vrijdag niet in actie. Jong PSV neemt het maandagavond op de kan op tegen Jong FC Utrecht.